En je nieuwe single, die komt eraan in mei. Ja, 1 mei komt die uit. Mooie datum. Ja. En wat voor liedje wordt dat? Het is iets anders wat de meeste mensen van mij gewend zijn. Mijn eerste liedjes zijn een beetje vrolijk, een beetje Zuid-Afrikaanse invloeden. Mijn nieuwe single is echt een helemaal eigen stijl. En echt een nederpopnummer. Het is echt een mooie ballad. En een heel gevoelig liedje met een mooie tekst. En alles is ook echt aan het liedje. Dus alle instrumenten zijn echt. Het is opgenomen in de Sound Vision Studios in Arnhem van George Konings. En die man die produceert voor René Vroger en voor Ilse de Lange. En echt de grote Nederlandstalige artiesten. Dus ik heb al mijn plekje gevonden. Ik ben echt wel een beetje aan het omdraaien, zeg maar. Maar ik vind het ook heel erg leuk om veel dingen van jezelf te kunnen laten zien. Om ook de mensen te laten horen wat je kunt, zeg maar. En dan, ik vind dat de mensen dan mogen bepalen wat ze het leukste vinden, uiteindelijk. Ja. En wat is na die single de bedoeling? Ben je ook al met een album bezig? Nou, een album niet. Ik ben wel met een EP bezig. Een EP is een iets kleiner album, of iets kleinere cd als een album. Op een album staan vaak 15, 16 liedjes. En de EP ongeveer 10. En die zijn we nu druk aan het opnemen. Dus die komt, als het goed is, komt die dit jaar nog uit. Want het kan zomaar zijn dat het toch al 2015 wordt.